Goedenavond, het is kerstavond, zondag 24 december. Dit is Zeeland Nu, met het Zeeuwse nieuws van vandaag. Bij een ongeval op de A58 bij Capelle is vanmiddag een persoon gewond geraakt. De auto kwam in botsing met een vrachtwagen, knalde tegen de vangrail en sloeg over de kop. Er zat 1 persoon bekneld in de auto die door de brandweer uit de auto moest worden bevrijd. Het slachtoffer is naar het ziekenhuis gebracht en de weg richting Bergen-op-Zoom is urenlang afgesloten geweest. Op meer dan 20 plekken in de provincie worden met kerstavond lichtjes neergezet bij oorlogsgraven. Ook de jongsten zijn uitgenodigd om de slachtoffers te herdenken. En in Museum Het Warenhuis in Axel mochten ze hun kerstlichtjes mooi versieren. Ik ben zo'n ding aan het maken. Zo'n kaars. En die kaars die is eigenlijk voor de mensen die gestorven zijn bij de oorlog. Deze ga ik mee naar huis nemen. En deze ga ik bij de graven zetten van de overleden mensen. En wat vind je ervan dat jullie dit doen voor al die overleden mensen? Goed, want je moet ze wel blijven herinneren. Het doel is gewoon om kinderen en te laten knutselen, even kennis te laten maken met het museum. Maar ook iets mee te geven. Op kerstavond is het ook belangrijk om ook daar eventjes stil te staan. Dan wordt er toch aan ook die mensen gedacht, ook al is het zo lang geleden. In heel Nederland worden vanavond lichtjes neergezet bij oorlogsgraven. In totaal bij meer dan 400 begraafplaatsen en monumenten. Het is kerstavond en in Drijschoor weten ze wat dat betekent. De kerstman komt eraan. He's making a list, checking it twice. He's gonna find out who's naughty and nice. Santa Claus is coming to town. Hoe wist jij dat de kerstman kwam? Nou, omdat iedereen op school kreeg een brief. En die moest je invullen en die moest je dan in een brievenbus doen die bij het huis stond. En dan konden ze ook voor jou een kerstpakket klaarmaken. Dus je krijgt een kerstpakket, wat hoop je dat daarin zit? Nou, het is meestal een taartrecept en zo. Maar ik hoop eigenlijk wel dat er speelgoed in zit. Voor de 5e keer op rij wordt dit bezoek geregeld door inwoners Terry de Jager en Arno de Jager. Arno, waarom doen jullie dit? Mijn vrouw is uit Amerika en daar is traditie om met kerst het wat groter uit te pakken. Wat meer te decoreren, een grote feest ervan maken. En ja, wij vonden het leuk toen we hier zijn komen wonen 5 jaar geleden. Om aan de kinderen van het dorp elk jaar een mooi kerstpakket uit te delen. Dus het is nu ook een beetje een traditie in Drijschoor geworden? Ja, een beetje Amerika in een kleine Drijschoor. Het zijn de donkere dagen voor kerst, maar dat geldt niet voor alle huizen en tuinen in Zeeland. Cinderella en Sander uit Brouwershaven pakken ieder jaar uit. Lampjes, heel veel lampjes. IJsbeertje, sneeuwpopje, kerstman erbij. Waarom pakken jullie zo uit? Voor de gezelligheid. Nou, gezelligheid, beetje opvallen, maar vooral van donker heel veel licht maken. Het stel begon ermee toen ze een hoeveelheid kerstversiering overnamen van de ouders van Cinderella. En sindsdien is het versieren alleen maar meer geworden. Gek genoeg hebben ze niet eens zoveel met kerst. Vooral december, gezelligheid, lampjes en ja, kerst is daar natuurlijk een beetje een excuus voor van we mogen weer. Maak je nou van tevoren echt ook een tekening, zo van nou dat moet daar komen te staan. Hoe gaat dat? Ja, het is wel een beetje denken, verder is het gewoon beginnen en we zien wel waar we eindigen. Het levert ze leuke reacties op. Ja, heel positief. Eigenlijk al zodra we beginnen met ophangen, dan krijgen we de positieve reacties al. En de kinderen? Ja, er blijven vaak wel kinderen staan hier voor de tuin. En na de feestdagen wordt alles weer opgeborgen tot volgend jaar. 3, 2, 1... En weg zijn ze, het peloton aan mountainbikers bij de 6e wedstrijd van de ATB Wintercompetitie. Deze week gereden op Fort Moenschans in de bossen bij Hulst. Dit is de eerste leider in de wedstrijd, Diego Sandé uit Geersdijk. Hij is weggereden bij de rest van de deelnemers. Een duo zet de achtervolging in, voorop de Belg Tim de Schuiter, leider in het klassement. En achter hem Tijmen van de Vrede uit Capelle. En dit is de gele helm van Melissa Nuiten. Zij komt uit Heikesand, won al 3 keer een wedstrijd in deze competitie.
Probeer ergens aansluiting te vinden, meis. Kom op. En Sandé rijdt een gewonnen wedstrijd. Hij won al een keer eerder in Sierarenskerken. Want dit koppel gaat Sandé niet meer achterhalen. En gaan uitmaken wie er tweede gaat worden. De winnares bij de dames wordt deze Nuiten. En zij blijft dan ook de leider in het klassement met nog 2 wedstrijden te gaan. En hier gaat ze finishen. Knap gereden van Melissa Nuiten. Ze komt als eerste binnen op Fort Moerschans in de bossen bij Hulst. En bij de heren gaat Sandé winnen. Hij miste de eerste 2 wedstrijden en doet dus niet mee in het algemeen klassement. Maar is wel uiterst tevreden met zijn prestaties van dit weekend in Hulst. In de laatste ronde is deze de Schuiter weggereden bij Van der Vrede. En hij wordt tweede. En plek 3 is voor Tijmen van der Vrede. Tussen een hoge drukgebied boven Spanje en een depressie ten noorden van Schotland hadden we vandaag onstuimig weer in Zeeland. En we kregen te maken met een frontaal systeem waardoor het bewolkt was en we hadden dus daardoor ook te maken met regen. Het was wel zacht met een maximumtemperatuur van 12 graden. Morgen, eerste kerstdag, krijgen we meer regen en het blijft zacht met 11 graden. En het blijft ook krachtig waaien uit het zuidwesten. Tweede kerstdag wordt het allemaal wat beter. De zon schijnt af en toe, het blijft grotendeels droog en het wordt ongeveer 9 graden. En het wordt ook rustiger met een matige westenwind. Op woensdag en donderdag wordt het weer wisselvallig en krijgen we opnieuw te maken met regen en buien bij ongeveer 10 graden. Tot zover het Zeeuwse nieuws op deze kerstavond. Het laatste nieuws vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een hele fijne avond en natuurlijk ook alvast een mooie kerst.